Nou, ik ben Manon. Ik werk in de huishoudelijke zorg, dat is de thuiszorg. Ik ben Petra Kerkhoff. Ik woon in Ellewoudstijk in het dagelijks leven. En mijn kleinzoon woont bij mij. En ja, wat doe ik in het dagelijks leven? Ik zorg voor mijn landje. Ik ben Mario Montenegro. Ik kom uit Costa Rica, daar geboren. En ben ik nu al 13 jaar in Nederland. Ik heb de 2 nationaliteiten. Ik werk hier als gastheer bij een jeugdorganisatie. Ja, het werk gaat gewoon door zoals altijd. Alleen is het wel dat wij moeten nu 1,5 meter afstand houden, zoals iedereen. Behalve dat ons kind de hele dag thuis is, in mijn werk verandert niks. Nou, juist heb ik meer werk, want de kinderen zijn thuis. Nou, ik ben meer thuis. Ik hou afstand. Normaal gesproken had ik toch wel elke week ook een groepje mensen in huis. Maar dat doe ik ook niet meer. Ja, ik denk dat je kan zien in 2 contexten. Dat wij allemaal, omdat we meer tijd hebben, zijn we mee bezig met onszelf. Met mediteren, met denken, met rust. En ook voor de aarde, ja, als je ziet de hemel, je ziet bijna geen vliegtuigen meer. En dieren zijn op strand. Ja, voor de dieren is prima. Voor de natuur is ook perfect. Dat de lucht schoon is. Dat er heel veel rust Wat is. ik positief aan de situatie vind, is dat mensen moeten nu rekening met elkaar houden. Dus zijn zich meer bewust van de ander. Dat in mijn geval een zwager van mij opgenomen is in een verpleeghuis. En die mag al een maand lang geen bezoek ontvangen. Zijn vrouw niet, zijn kinderen niet. Ze mogen voor het raam staan, maar er zit 10 meter tussen het hek en het raam. Hij weet het niet eens dat ze er zijn. Dan moeten ze, weet ik wat, allemaal hemel en aarde bewegen dat hij kan zwaaien naar ze. Die eenzaamheid van mensen die ziek zijn, dat vind ik onmenselijk. Ja, contact met de anderen. Dus wij kunnen, als wij iemand ontmoeten op straat of in de stad, moeten we afstand houden. Dan kunnen we niet meer zoenen of knuffelen. Dat is ja, iets vervelend, zeg maar. Ik voel me vrij als ik op mijn landje ben. Dan voel ik me super vrij. Ja, voor mij zou ik zeggen vrijheid uit 2 kanten, fysiek en geestelijk. Ik vind het belangrijker geestelijke vrijheid dan fysiek. Op dit moment zitten we meer thuis, maar dat betekent niet dat we de vrijheid hebben verloren. En ja, als je in balans bent met je fysiek en geestelijke vrijheid, dan is het goed. Geniet van de kleine dingen, geniet van, ja, toch weer de natuur, wat er al is. Het geluk zit hem in de kleine dingen. Ik denk dat al die situatie met nu, de pandemie in de wereld, een boodschap is: hoe gaan we nu verder? Wij kunnen niet zomaar blijven doen wat we deden. Papa. Ja, hem mee. Ik straf hem. Nou, elkaar soms, ja.